Eaglebaas, kom ook eens bij mij. Wat een applaus, hè? Noah! Burgemeester, waar is de burgemeester? Hallo, burgemeester, wacht even. Ach, meneer de burgemeester. Hallo, sorry. Oh, ik ben zo weer gestrest. Als jullie de stoomboot zien, dan moeten jullie wel even heel hard schreeuwen. Oh, komt het er al hoor? Ja! En wat had je hem vregen hoor, Sinterklaas? Cadeautjes! En van Lego! Van Lego? Ja, Lego! Ik heb heel veel cadeautjes! Wat voor cadeautjes heb je gevraagd? Speelgoed en nog Lego! Heb je een reportage? Hallo. Wie bent u? Ik ben van RTV en doe even een omroep. Nou, wat fijn dat ik hier naar u doorkom, maar dat u er ook bij bent. Ja, hè? zeker. Hoe fijn is dit? Ja. Ja. Oh, die is de kortjes. Oké, dan ga ik het onthouden. Dus de baarlijk is onvoorstelbaar. Oh, kijk dan. Hier nogal even spannend af hier komen zoomen, want je hier wat probleem met het sliepen. Ja, maar ik weet niet of u het inmiddels gezien hebt, maar ik ben wakker geworden en we zijn in Dokkum aangekomen. En hoe lijkt het hier met de kindertjes? Zijn alle kindertjes in Dokkum hier een beetje lief? Nou, dat als ik ze hier zo op de ziel zie staan voor het gemeentehuis, kan ik alleen maar worden dat iedereen heel erg lief is, van groot tot klein. Dan heb ik nog één laatste hele spannende vraag. Ja, hoe zit het eigenlijk met mijzelf? Hoe sta ik in het grote boek? Ben ik een beetje lief geweest? Nou, dat is voor jou een vraag en voor Sinterklaas een weten. Dan wilde ik het graag weer laten, hè? Nou, succes vandaag, hè? Ik wil u en alle mensen hier een heel fijn Sinterklaasfeest wensen. Laten we er met z'n allen een heel groot feest van maken. Reportage Piet, wij kennen elkaar nog van school. We hebben bij elkaar op school gezeten. Ja, jij doet nu verslag van het Sinterklaasfeest in Dokkum. Hoe gaat dat? Nou, het is ontzettend leuk om zo te zien dat de kinderen echt staan te wachten op ons Sinterklaas en de Pieten. Ondertussen aan de rechterkant ziet u hier natuurlijk ook Sinterklaas in de koets zitten. Dus dat betekent dat we zo meteen een rondje gaan maken door een mooie stad Dokkum. En wij zijn er helemaal klaar voor. De kinderen zijn er ook klaar voor. Luidkeels wordt er meegezongen, meegedanst. Dus alles kan de pret niet meer drukken. We hebben er zin in. En ik hoop jullie ook.